De bal rolt bijna weer en dus is ook FC Limburg terug. En daarom blikken we vooruit met chefsport Christophe, liberlo en voetbaljournalist Marnik Heukes op het nieuwe voetbalseizoen. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Ja, dag heren. Mathies is volop aan het verhuizen, dus daarom heb ik de eer om met jullie vooruit te blikken op het nieuwe voetbalseizoen. Jij moest niet helpen, nee. Nee, ik moest niet helpen. En wij moeten ook nog verhuizen, blijkbaar. Ik dacht, we zijn solidair inderdaad. We verhuizen even naar boven. We zijn bezig aan een nieuwe studio, dus ik ben heel benieuwd naar jullie reactie maandag, hopelijk. Hopelijk is hij dan af. Ja. Moeten we in smoking komen of zo? Of, Dat mag. Dat zou gepast zijn voor de gelegenheid. En een cadeautje meebrengen. Hè? Heel graag. Nee, we zijn natuurlijk hier om vooruit te blikken naar het nieuwe voetbalseizoen. We gaan dat iets anders doen dan gewoonlijk tijdens onze podcast. We gaan werken aan de hand van thema's. En dan per thema nemen we elke club onder de loep. En we beginnen bij het thema Wie is er weg? En dan stel ik voor om bij Genk te beginnen, want daar is iemand heel belangrijk vertrokken tijdens de voorbereiding, Marnik. Ja, op zich zijn 2 van de 3 coaches weg. Hè? Dus er is alleen Lee Johnson gebleven bij Lommel. Nu bij STVV wisten ze al een poosje waar ze aan toe waren. Bij Genk was het een verrassing. Een verrassing, heel laat of heel vroeg op het seizoen. Zoals je het wil. Nicky Hayen is vertrokken naar Burnley. Vond dat een unieke kans was voor hem met het Engels voetbal, waar je wel iets bij kan voorstellen. En ja, dan was het meteen zoeken naar een nieuwe coach. Dat is niet ongewoon voor Genk dat het een oude bekende geworden is. Het is dus Jes Storup geworden. Heeft hier ook nogal een paar maanden gewerkt. Was toen met een Noorderzon vertrokken, is nu terug. Maar in ieder geval, het grote probleem daarvan is natuurlijk dat je met een ander type trainer komt, die het voetbal iets anders bekijkt, ook die wedstrijden anders bekijkt. Nicky Hayen was iemand die echt wedstrijd per wedstrijd heel tactisch, heel gedetailleerd, heel theoretisch. Terwijl met Jes Storup heb je toch meer iemand zo van die voor bepaalde principes vastgaat en die wat meer pragmaticus is. Dus ieder zijn stijl. Maar in ieder geval is het een heel late switch en dat zag je dan ook wel in de voorbereiding. Was een van de problemen die ze hadden. Tijdens de voorbereiding gaan we het later nog over hebben. Maar ik denk, als we het qua vertrekker hebben, dat we het vooral over Koskaresas moeten hebben. Hè. Ja, absoluut. Die heeft een hele mooie transfer te pakken naar Borussia Dortmund voor 33 miljoen euro, een clubrecord. Zijn ze daar blij mee bij Genk? Blij. Ik bedoel, je bent nooit blij. Het is dubbel. Ja, Nee, maar je weet dat hij gaat vertrekken. Dus als je dan nog die mooie som binnenkrijgt op dat moment, dan moet je daar tevreden mee zijn. En het enige jammer, zo hoor ik langs beide kanten, is ook dat hij geen prijs gepakt heeft. Want dat is altijd nog wat mooier als een grote naam vertrekt. Maar hij slaat natuurlijk wel een gat, want zoals Koskaresas, zo heb je niet veel voetballers met die specifieke kwaliteiten. Dus wat dat betreft, het gaat toch weer anders zijn. Ja, creativiteit. En nu, het goede is dat het een proper verhaal geweest is. Dus hij is niet moeten... ik heb zijn laatste wedstrijd nog zien spelen op AZ. En dat was absoluut niet goed. En dat kan je dan ook wel begrijpen. Dat je er met zijn hoofd niet helemaal bij... En dat je gewoon ook heel voorzichtig bent. Maar bij Genk, iedereen had er ook alle begrip voor. En iedereen heeft me ook gezegd, van hij heeft zich echt heel positief blijven dragen tot het laatste moment. Er was ook echt wel een duidelijke afspraak ook. Dus er moest voor het vaste bedrag, de transfers, moest er een 3 voor staan. Dus dat is 30 miljoen geworden. En dan 3 miljoen aan haalbare bonussen. Daar gaat hopelijk voor Genk nog een doorverkoop bij komen. En daar passeer je de 35 miljoen. En dat was dan de target die ze dan gezet hadden. Dus uiteindelijk is dat heel mooi verlopen. Dat de rest nog even mooi gaat verlopen, dat weet ik niet. Maar er staan er nog... inderdaad... we zijn aan het rekenen geweest. Hè. Ik heb nog een naam of 8, denk ik. iets minder proper sowieso is het verhaal van Sterrenberg. Ja, dat is een heel pijnlijk verhaal. Hè. Dus dat is een... Je voelt ook aan de supporters dat dat gaat niet meer goed komen op deze manier. Nu, Sterrenberg lag sowieso al niet in de bovenste schuif bij de fans. Soms omwille van zijn speelstijl. De laaghangende broek. De laaghangende broek. Ja, de lichaamstaal. Lichaamstaal, een laconieke spelstijl. Maar ja, goed, dat zit in hem. En dat was eigenlijk ook dikwijls een troef. Want daardoor
speelde hij ook heel onbevangen. Maar je voelt dat dat niet meer goed komt en dan moet er een oplossing gevonden worden en er gaat geen winnaar zijn. Nee, het probleem is vooral, Christophe, dat eigenlijk de reactie van de supporters nu, die, hoe begrijpelijk ook, speelt het nadeel van de club. Want op die manier gaat een mogelijke transfersom natuurlijk niet naar boven. Het is zo dat ik denk dat dit soort van verhalen, de interesse van Brugge, die lekt dan ook niet per ongeluk uit. Dus dat is op die manier, jammer genoeg, worden die spelletjes gespeeld. Zijn ze in Genk ook niet echt gelukkig mee. Natuurlijk dus, maar op het moment dat die interesse er komt, die komt onder ogen en oren van supporters. Club Brugge, grote rivaal. Dan wordt het een moeilijk verhaal. Dan speelt hij zijn eerste thuismatch, wordt hij bij elk balcontact uitgefloten. Ja, dan weet je van, oei. Dus bij Genk is er de hoop dat er nog een andere club opduikt. Ajax werd al genoemd. Inderdaad, ik wilde het net zeggen, Ajax zou interesse tonen. Natuurlijk, de transfersom die kan daardoor omlaag gaan, maar er bestaat nog altijd zoiets als een waarde die speler heeft. En daar moet Genk toch voor een groot stuk aan vasthouden gewoon. Maar het maakt je positie niet sterker. Het maakt je positie allerminst sterker. En ik denk dan toch ook dat je daar naar de speler moet kijken, want we moeten niet zo naïef zijn dat er sowieso altijd de correcte weg wordt behandeld door clubs. Natuurlijk worden spelers ook benaderd zonder dat clubs het weten. Maar als speler heb je daar zelf de keuze op welke manier dat je daarmee omgaat. Nu, bij Sterrenberg, ik weet niet precies hoe het gegaan is natuurlijk. Maar bijvoorbeeld bij Caretsas kan het wel op een mooie manier. Elk dossier is anders, dat weet ik. Maar je hebt als speler daar toch ook zelf een verantwoordelijkheid. Maar mocht Caretsas naar Club Brugge zijn gegaan, dan zou het ook een heel ander verhaal geweest zijn. Dan zou het een ander verhaal geweest zijn, maar het is vooral de manier waarop nu ook. Hè. Maar het is als er iemand naar Club Brugge, STVV of Standaard gaat, dan... licht gevoelig bij absoluut. Maar er zijn nog veel meer dossiers. Hè. Je hebt hier Assora, dat gaat hetgeen zijn dat het snelst gaat, denk ik. Dus Ahmetspor, de ploeg van Besnik Azië in Turkije, die zouden bereid zijn van ongeveer 3 miljoen neer te leggen. En daar zouden ze dan bij Genk wel vrede mee nemen. Dan neem je natuurlijk wel een beetje verlies, want hij kostte wel het dubbele, denk ik, destijds minstens. Kwam met heel hoge verwachtingen, maar heeft hij nooit echt kunnen inlossen, mede door fysieke problemen. Maar je hebt nog, misschien het belangrijkste dossier, wordt het van El Ouadi. Hè? Dus Zakaria El Ouadi, bij wie men ook zegt van, als er zoals bij Caretsas, als het bod komt, waar wij met het bedrag dat wij voor ogen hebben, kan dat. Welk cijfer moet daarvoor staan? Ik denk dat dat ongeveer de helft zal zijn, zeker. Ik weet het niet precies, maar het is zo dat ze bij Genk tot nu toe al heel veel verhalen hebben gehoord, heel veel geruchten, maar er is nog geen concreet bod geweest. En dat maakt het moeilijk. Omdat, het heeft ook te maken natuurlijk met het WK. Sowieso een transfermarkt komt altijd laat op gang, maar bij een WK nog altijd later. En er gaat ergens een gat moeten vallen bij een club waar ze iemand komen weghalen, waar hij dan in past. El Ouadi gaat niet naar een absolute topclub gaan, maar wel naar een topcompetitie, om dan daarna de volgende stap te kunnen zetten. Dus ja, dan krijg je dat soort watervalsysteem. En waar ze bij Genk, jammer genoeg, bij dat soort spelers onderaan de waterval staan. Een beetje zoals bij Tolu vorig jaar eigenlijk. En als je niet zeker bent, dus bij Genk zeggen ze nu ook van, we zijn nog niet 100% zeker dat er iets gaat gebeuren, omdat er nog geen concreet pot is. Ja, zolang kan je ook nog geen vervanger halen. Dus dat is je kan alleen je huiswerk maken. Ja, dat is een heel moeilijk... En die vervanger, die mogelijke vervanger, die gaat ook niet wachten. Hè. Dus... als je een van die computerspellen speelt, dan, die jij beter kent dan ik, dan is het allemaal makkelijk. Hè? Maar in concreto wordt dit een lastig dossier. Maar je hebt ook nog bijvoorbeeld Sadik, die in Spanje verblijft. Dus daar hebben ze een overeenkomst dat die toch heel lang daar geweest is. En dat die op zichzelf in conditie mag blijven en dat hij voor een bepaald bedrag weg mag. Hoe langer dat duurt, hoe moeilijker dat ook wordt. Je hebt Steukers. Jaren Steukers, dat is de speler, denk ik, die het minst aan bod geweest is in de oefenmatch. Die heeft heel weinig minuten gehad. Ook al omdat hij op een bepaald moment, hoorde ik eens, een trainingsdag heeft mogen missen om ergens anders te gaan praten en zo. Dus het is duidelijk dat die toekomst ook elders wordt gezien. Je hebt nog 2 keepers. Dus Hendrik van Krombrugge,
wie ze gezegd hebben van, ja, Brugmans wordt onze nummer 1. Je mag beschikken als je een andere ploeg vindt. Hij heeft een vrij stevig contract, net zoals Lawal, die ook, waar je ook weet van, ja, als daar iets voor komt, mag die weg, zoeken ze wel een andere tweede keeper. Kenan Kuba, tragisch verhaal, mocht weg, hij speelde dan met Jong Genk mee, blesseerde zich daar zwaar, werd geopereerd, is een paar maanden oud. Ik denk dat ik er vanaf ben. Maar in ieder geval, het is een hele lijst en dat maakt het allemaal, en daar zullen we het zelfs nog over hebben, niet zo makkelijk in de voorbereiding. Nee, dan is het tijd om naar STVV te gaan. Wouter Franke die vertrok daar inderdaad en assistent Frederik de Meijer die kreeg het vertrouwen. En daarmee lijken ze te kiezen voor continuïteit. Is dat een begrijpelijke beslissing, Christophe? Ik denk het wel, omdat zij ook de Meijer heel goed kunnen inschatten hoe hij gewerkt heeft als T2, waarschijnlijk heel dicht aan het lonen bij Franke en dezelfde visie ook heeft op het spelletje. Dus wat dat betreft is dat zeker een goede keuze. Ik denk ook omdat in het verleden al vaker is gebleken dat STVV toch niet altijd de juiste keuzes gemaakt heeft op vlak van trainers die al in het buitenland kwamen. Was daarom niet altijd alleen hun fout. De versterkingen die kwamen dikwijls ook heel laat in het verleden bij STVV, waardoor dat er al meteen druk op zat. Maar het is daarom dat ik het wel een slimme keuze vind om de Meijer nu te laten overnemen van Wouter Franke en dat je op die manier een soort continuïteit hebt inderdaad. Ook al omdat ze hebben erover en dan Jan van Steenbergen en de andere assistenten dat die ook blijven. Hè? Dat je zo, dat je eigenlijk de staf uiteindelijk hetzelfde. dezelfde staf min de decision maker. Ja. Nu, het zal sowieso niet simpel worden voor de Meijer, hè? Want als je moet opvolgen wiens standbeeld op de grote markt staat in Sint-Truiden, dan is dat niet simpel. Langs de andere kant, STVV mag voorborduren op het enthousiasme van vorig jaar. Er komt het Europees voetbal bij. Dus ik vind ook dat we niet moeten verwachten dat STVV opnieuw sowieso in die top 6, zonder play-offs, eindigt. Of in die hoogste regionen. Als zij gewoon een vlot seizoen kunnen draaien, dan is dat goed. Hè. Ja, ze verloren ook heel wat sterkhouders. Yamamoto, Ito, Goto, Muya. Ja, dat zijn heel belangrijke spelers gebleken vorig seizoen. Ja, wie gaan ze het hardst missen? Ja, misschien gaan ze Muya niet moeten wisselen. Want er blijft een kans dat hij... dus hij zit nu bij... hij is moeten keren na zijn huurperiode naar zijn club, naar Samsung Sport, de club van Torsten Fink. Daar hebben ze 432 wingers blijkbaar. Dus in ieder geval, daar is een transfer is bespreekbaar. Alleen... er zijn nog kapers op de kust. Er zijn nog kapers op de kust, om Antwerpen niet te noemen. Ja. Nog een ex-club van hem. Dus dat is dat wordt een moeilijk verhaal. Nu, sowieso, Yamamoto is een van de... Het is niet de recordtransfers, maar een van de grootste ooit waar STVV uitgaande, 7 miljoen. Ito, Yamamoto, Ito, dat zijn voor mijn gevoel toch de twee. Ja, spits ook. Al natuurlijk, maar... Ik bedoel, het is uw as. Het is allemaal samen. Ja, het is uw as. Dat is pittig, hè. Dat is heel pittig om te vervangen. Ook al omdat ze... Ja, en dat vind ik wel... En dan moet ik ze wel voor loven, STVV. Zij blijven toch op lange termijn werken. En degenen die komen zijn opnieuw jonge Japanners die kunnen doorgroeien. Zullen we het zelfs nog over hebben. Dus het is pittig, hetgeen dat er weg is. Nu, er is ook veel gebleven. Hè. Dus als je ziet van de jongens die centraal op het middenveld... En zo hebben ze vaker gemerkt, want je moet ook niet vergeten, dus Yamamoto en Ito, die waren superbelangrijk. Maar dat was ook maar het eerste seizoen dat die echt superbelangrijk waren. Hè. Dus Ito heeft altijd wel zijn dingen, maar Yamamoto heeft veel op de bank gezeten ervoor. Dus het zijn mannen die stappen gezet hebben. Misschien zet Merlin dezelfde stap, die heeft hij op het einde van het seizoen al een beetje gezet. Een paar keer goed ingevallen. Dus er is nog wel wat. Dus ik zou niet als STVV-supporter niet te snel panikeren, maar dat er een aanlading is en hopelijk vertrekt er niet nog meer, want Kokubo is blijkbaar ook wel zeer gegeerd. Daar hebben ze met Lentworks ook al iemand klaar staan. Het is weer een uitzending die hier, wat we hier aan het zeggen zijn, we hebben het nog ooit gehad, hè, dat het 2 uur daarna allemaal achterhaald was. We zitten hier in volle Mercato.
Ik verwacht de eerste 2 uur niks, maar je weet het nooit. Maar ja, voor begin september gaat er in ieder geval nog wel heel wat gebeuren bij elke club, dus ook bij STVV. Ja, we hebben ook dit seizoen een nieuwe Limburgse eerste klasseploeg met Lommel. En ja, Lommel die zagen hun smaakmaker Sam de Grant vertrekken naar AZ. Ja, dat is een fikse aderlating. Hoe moeilijk wordt het voor Lee Johnson om dat vertrek op te vangen? Het straffen is dat ook nog zijn backup is uitgevallen, hè, Lamma. Dus die is dan heeft een zware blessure. Dus ze hebben nu zitten met O'Hare, een centrale verdediger die ook linksback kan spelen, die daar nu, maar daar zijn ze in ieder geval op zoek. Hè. Daar moet sterk in komen. Voor de rest is het uitgaand. De rest hebben ze, en dat vind ik wel goed, een promotieploeg kunnen houden, de ploeg die promoveerde. Dat maakt dat je iets makkelijker kan verder surfen op het goede gevoel. Over de minder vertrekkers dat je hebt. Mannen hebben een fantastisch seizoen gehad. Die zijn op een wolk de zomerstop ingegaan, op vakantie gegaan. Die gaan nog wel even kunnen doorgaan. Bleek ook in het verleden, hè, de voorbije jaren. Ze hebben ook in de play-offs bewezen dat ze wel een bepaald niveau aan kunnen. Wil nog niet zeggen dat je dat elke week kan brengen in eerste klasse. Gaat toch wel een aanpassing zijn, dus er mag nog wel versterking bij komen. Ja, dat moet er ook al voor een stuk. Maar dat moet ook nog bij komen. Er moet versterking bij komen. Maar ze hebben vorig jaar al wel gevoeld dat ze een mannetje kunnen staan. Ja, maar je moet ook wel beseffen, Christophe, dat ze zijn opgegaan in een testmatch tegen de laatste. Ja, dus dat wil ik zeggen. Hè. Dus er is een verschil om dat elke week te doen en dan ook nog op het niveau van eerste klasse niet... en ze hebben moeite gehad met Dender. En Dender was het kneusje in eerste klasse. Daar hebben ze het in heel spannende wedstrijden. Dus je weet dat je echt nog wel... Dat het beter moet, dat je een paar niveaus omhoog moet. Dus... Er staat nog wel wat werk. Dan kunnen we ook naar de andere kant gaan kijken van wie kwam er al bij. Als we dan opnieuw beginnen bij Genk. Ja, wie zijn daar de nieuwkomers, Marnik? Ja, de recordtransfers. Rafael de Rossini, 10,5 miljoen. Ehrenberg, 5,5 miljoen. Dat is toch wel niet niks als je 16 miljoen uitgeeft. En het is ook wel duidelijk waarom dat degene waren waar ze A, veel geld voor over hadden en B, dat die vrij snel moesten gaan. Ja, ze hadden gewoon een groot gebrek aan scorend vermogen vorig seizoen. Vooral die grote spits, die ontbraak, die ervaren spits. Daar heb je wel met de Rossini het probleem is op dit moment. Ja, hij komt van Pisa, die beginnen later in de voorbereiding. Die had dus niet veel kilometers op de teller toen hij hier aankwam op training. En je ziet dat hij nog niet... Met Nigeria een paar keer... Ja, die heeft gelukkig nog... dat was het dan ook. Ja, en dan getrouwd, dat kost blijkbaar ook kracht. Maar hij is dus... hij is dus... zijn vrouw heet trouwens Prees, las ik. Hè? Ja. Dus ik moest meteen denken aan de zoon van Doku. Het kan allebei. Man-vrouw. En het probleem is dat hij nog niet topfit is. Dus dat hij ook met krampen is vervangen tegen Twente. Dus ja, er is nog wel wat werk. Hè. En het gevaar is ook, hij heeft dan 10,5 miljoen gekost. Dus nu wordt er ook meteen verwacht dat hij de eerste maand er 5 binnentrapt. Ja. Hè. En ja, ik hoop het voor hem, maar ik geloof niet dat dat gaat lukken. Dus je hebt toch altijd even een aanpassing nodig. En ja, we zullen moeten beoordelen op het einde van het seizoen, denk ik. Maar er hangt een stevige stempel. Er staat een stevige stempel op zijn kop. Hè. Ja. Want wat betekent dat ook voor Mirizzola en Bibou? Zoals ik hoor, willen ze die wel houden en willen ze af en toe eens met 2 spitsen kunnen spelen. En vooral, dat zijn 2 jongens met heel veel potentie. Het probleem was dat ze, denk ik, beide nog niet klaar waren om een heel jaar een topclub zoals Genk de aanval te moeten dragen. Misschien is het wel goed nieuws voor hen. Dat ze een beetje in de schaduw kunnen verder ontwikkelen. En ook op het moment dat Genk niet elke week top was, ook niet en in zijn beste vorm zat. Dus ja, ga er dan maar aan staan als jonge spits vooraan. Dus ze hebben allebei wel bewezen dat ze inderdaad de kwaliteiten hebben om die positie in te vullen. Dus misschien inderdaad is de druk op hun nu ook wat minder en zullen ze daardoor alleen maar beter presteren. Er zijn 2 spelers in ieder geval waar ze bij de club enorm nog in geloven. Alhoewel er voor allebei wel interesse is. Zeker voor Bibou, maar ze willen die toch niet te snel laten gaan. Ja, ook jongeren zoals Sarfo, Haroun Akpan en de Wannemaker. Maken zij de overstap naar de A-kern? En wat wordt hun rol dan? Ja, dat vind ik wel goed. En dat is echt een heel moeilijke evenwichtsoefening. Dat doen ze wel goed bij Genk. Dimitri Condé zegt dat ook van... Wij moeten ruimte blijven houden voor jongeren
onze A-kern. En ja, de supporter wil altijd snel resultaat. Supporter dwepen ook allemaal met jongeren. Die zeggen van, je moet met de jeugd werken, maar tegelijkertijd moet je ook winnen. Dus dat is echt een hele moeilijke. Dus ja, waarom hebben ze daar geen ervaren speler? Als ze dan bij Genk... het is een zeer gedetailleerd plan wat ze hebben. Hè. Dus dat gaat niet over een kern van nu. Dat gaat ook over hoe ziet onze kern er binnen 2-3 jaar uit. Dus die heeft die leeftijd. Die heeft nog ongeveer die progressiemarge nu. De Wannemaker die komt dan en Haroun die komen dan centraal bij in. Er zijn mensen die zeggen van ze moeten nog een sterke 6 halen. Maar ja, als je daar Bangura al hebt en je zit daar nog met Heijnen centraal, met Heijmans, met Ehrenberg die op de 10 kan spelen. En je hebt dan nog Haroun en ofwel je geloof je erin ofwel niet, Haroun en de Wannemaker. Ja, dan wordt het moeilijk om daar ook nog eens iemand bij te zetten. Dus op dat vlak je moet ook zien, in dat rijtje staan bijvoorbeeld niet Brugmans en Congolo. Want daar verwachten we al van dat ze vast basisspeler worden. Ook weer iets van, moet er een centrale verdediger bij? Ja, ik bedoel, als Matte Smets en Congolo fit zijn en je speelt maar op 1 niveau, haal je dan een backup erbij en zorg je dan met iemand van Zattelberg bijvoorbeeld als backup. Je hebt daar op die positie, staat er ook nog niet tussen, een Bavo, 16 jaar. Zaltbel A-kern is jammer genoeg geblesseerd geweest, maar geloven ze enorm in. Het is echt niet simpel. Hè? Het is een heel moeilijke oefening en waarbij je af en toe wat risico's moet nemen. Sportieve risico's om die ruimte te houden. Want het kost elk jaar 10 miljoen en het zal intussen wel meer zijn, de opleiding. Maar als je ziet, wat ze er rechtstreeks zelfs van cash, als je Caretsas ziet, maar als je zo ook ziet, de doorverkoop van Saibari dat al binnen is, 5 miljoen van de 50 van Bayern. Als Schots er ook nog eens aankomt, zou het nog eens 5 à 6 miljoen zijn. Jongens, dan zit er wel, dan weet je ook wel dat het puur noodzaak is, ook om voor jonge spelers het moeilijke is daar inderdaad om te kiezen echt wanneer dat je hen echt die kans geeft. Want als je die nu allemaal opnoemt, je kan hen niet allemaal meteen een volle kans geven. Want degenen die het goed gedaan hebben als jonge speler, meestal is dat ook omdat ze in een geheel komen dat goed draait of waar wel ervaren spelers zitten. Ja. En dan komen ze echt tot hun recht. En als je alleen met jonge spelers, dat gaat niet nu, dat weten zij ook, weet ik ook. Ik zei, dat is de evenwichtsoefening die ik zeg. Wie geef je wanneer de kans... Dat is het moeilijke eraan natuurlijk. Ja, ook met, we hebben het over Elouadi. Dus de 2 jongen die erachter staan. Sarfo is een jongen van 18, denk ik. Is 1,5 jaar geleden van Anderlecht gekomen. Is wel echt iemand met drive, met hetgeen. Ja, het helemaal, het type waar je eigenlijk naar op zoek bent. Akman is op zich een verdedigende middenvelder, is nu op rechts gekomen. Maar heeft dat ook al wel goed gedaan. Dus zij zeggen, als we die 2 als backup voor Elouadi is perfect. Vertrekt Elouadi, dan moeten we daar nog een vervanger. Alleen wanneer en wie als vervanger. Dus, maar er gaat nog wel iets bij. Ik denk dat er gaat zeker nog een winger bij komen ook nog, denk ik. Dus vooral links van, dus rechts zit je met Ito. Het probleem is dat Ito en Ehrenberg zijn posities zijn op de 10 en rechts. Dat je daar ook met Heijmans en Ito zit. Die je ook wel ergens in je basiselftal, als je een soort type elftal. Op links zit je daar nog wel met een lacune. Yokoyama deed het goed in play-off 2. Alleen, ik heb altijd heel bang dat als er veel conclusies getrokken worden in het play-off 2. Dat is in het verleden nooit een goede waardemeter geweest. Dat is een competitie waarbij niks moet en alles kan. En bedoel, dat is geen topvoetbal. Nu, daarom, voor mij is het onbegrijpelijk ook wat er met Steukers gebeurt. Als je dan ziet, nu dat is ook rechts. Dat is ook rechts. Maar hoe dat verlopen is dat heel jammer voor hem en voor de club natuurlijk. Hè? Want is zo belangrijk geweest met assists en goals. Ik weet nog dat ik stukken gemaakt heb waarbij hij in het lijstje van eventuele Rode Duivels kwam. Hè? Ja. En als je het nu ziet, is dat echt jammer. Ja, dat is een triest verhaal. Vooral ook omdat als er dan zo'n spits bij komt, die een puur afwerker is en die heel sterk is met het hoofd. Bedoel, dan zeg je van, dat Steukers zal wel liggen. Als je Tolu vraagt van wie was de man die jou het beste bediende, dan zegt hij één naam.
Dus voor Genk nog een winger, is de conclusie. Ja, en degene die vertrekken, ook vervangen. Want ja, die winger, dat is ook zo, omdat op links, ik bedoel, iedereen gaat er ook wel vanuit, dat is zo realistisch genoeg, maar Adedesi Stijnberg, en dat is een aflopend verhaal. Ik bedoel, zo realistisch moet je zijn. Ik bedoel, zo is de situatie geëvolueerd. Ja, en dan kom je daar een vervanger van hem uit, en dan kom je nog eens bij een vervanger van eventueel van El Ouadi uit. Maar ik denk niet dat er voor de rest nog heel veel gaat gebeuren. Gewoon omdat daar ruimte moet blijven voor jonge spelers. Dat is gewoon hun filosofie. En ja, dat is... Het gaat vooral belangrijk zijn dat Jastorp nu alles snel op de rails krijgt. Hè? Als het plaatje rond is. Dat gaat vooral van belang zijn. Van hoe snel kan dat en hoe snel klikt het. En ja, pak de mayonaise, zoals ze dan zeggen. Ja, dat zullen we moeten zien. STVV dan, zij hebben 2 nieuwe Japanse talenten aangetrokken. Nelson Ishiwatari en Ryotaro Araki. Dat zijn hun nieuwe talenten voor de toekomst. Ja, wat kunnen we daarvan verwachten? Hebben zij ook die aanpassingstijd nodig of gaan zij... Die moet je hen zeker gunnen. Ja. Hè. Ze komen niet uit Nederland of Duitsland om te beginnen. Nee, en we hebben gezien hoeveel tijd dat hun voorgangers nodig gehad hebben. Hè. Gaan zij sneller kunnen renderen? Of? Ja, nee, we hebben het net over Yamamoto gehad. Dat ligt ook natuurlijk altijd af van... Idealiter draait de ploeg goed. Ja. En als de ploeg goed draait, dan krijgen ze wat meer tijd. En dan kom je ook, zoals Christophe net opmerkte bij Genk, als je in een goed geheel komt, ja, dan is het ook makkelijker om zelf goed te spelen. Nu, voor alle duidelijkheid, dit zijn geen jeugdspelers. Hè. We puur jeugdspelers, dit zijn echt mannen die gehaald zijn. Om te renderen. Ja, nee, maar dat zijn die al vrij ver staan. Hè. Dus, dat bedoel ik. Dus die hun volgende stap is niet zo'n beetje meedraaien. Die hun volgende stap is ook hier excelleren. Ik vind het wel grappig dat je bij dezelfde voornaam uitkomt bij de creatieve speler. Dus Ryotaro zal zal misschien Japans zijn voor magier of creatieveling, ik weet het niet. Maar het voordeel wel is dat ze in die zone al wel nog wel je hebt daar eigenlijk nog wel wat, moet ik het zeggen, daar staat nog wel wat van vorig jaar in die zone. En centraal. Dus je hebt nog wel wat je hebt Sissako en Merlin waar je op kan terugvallen. Dus op zich gaan ze wel wat tijd krijgen, maar ik denk wel dat ze iets sneller zullen moeten renderen als hun voorgangers. Maar ik denk dat de belangrijkste transfer dat ze die nu gerealiseerd hebben met Samet Basdar. Ja, een nieuwe spits, Bosnische WK-ganger, weggeplukt bij Real Zaragoza. Is hij de spits waar STVV naar op zoek was, waar ze nood aan hadden? Ik vind het wel straf dat ze die nu kunnen verwezenlijken en al relatief snel in de transferperiode. Dat wil ook wel zeggen dat hij echt wilde komen, wat ook heel belangrijk is. En natuurlijk een WK-spits, het heeft iets minder glans dan bij het vorige WK, want er waren gewoon veel meer landen. Zonder Kaapverdië en Curaçao te noemen, om maar iets te zeggen. Die hadden ook WK-spits. Maar die van Kaapverdië, zo zijn er wel een paar bij die ik zou willen. Ja. Maar ja, we hebben vandaag ook Stolica aan het woord bij ons. En ja, die heeft toch mooie woorden voor Basdar. Hij zegt ook dat hij eigenlijk te snel is vertrokken naar Real Zaragoza. Dat hij daar ook bij een ploeg kwam waar het niet helemaal draaide. En dat Partizan Belgrado zijn jonge talenten gewoon snel moest verkopen. Op 18 gaat er dan maar aan staan in Spanje. Niet zo simpel, denk ik. Dus is hij 22. En wat ook wel belangrijk is dat hij iemand is die blijkbaar er echt wel wil voor gaan, een werkende spits. En dat gecombineerd met voetbal. Dat horen ze graag, denk ik. Bij STVV Stolica, die maakt de vergelijking zelfs met Harry Kane. Qua stijl, van dat hij ook wel kan terugvallen, nummer 10 spelen. Zo de verbinding vormen met de aanval. Dus ja, we lezen wel vaker van die dingen bij een transfer. Hè. Dat is ook zo. Maar ik heb hier wel een goed gevoel bij. En ook als je de jeugdschool zegt van Partizan Belgrado, die gaat goede voeten hebben. Ja. Ik bedoel, dan moet je... Daar kan je wel van op aan. Dat die jongen goede voeten heeft. Als hij dan nog eens, zoals ze zegt, fysiek sterk is, dan kom je toch wel uit bij het type naar waar ze op zoek waren. Dan kom je uit bij... Goddo had dat ook, hè. Dus die zat ook mee op het middenveld.
schuwen het de vuile meters niet. Ik vind wel wat je leest en daarom niet de bewoordingen van Harry Kane en hoe goed het is, maar wel van wat zijn kwaliteiten zijn. Dan denk ik wel dat ze een goede zaak hebben gedaan. Alleen een spits moet natuurlijk ook scoren. En dat was dan weer iets moeilijker. Maar goed, dat zal moeten blijken. Want het ene seizoen is op dat vlak het andere niet. Nee. En STVV die zoekt ook nog altijd naar een rechtsbuiten. We hadden het al over Moeja. Moeja is voor hen piste 1. Dat is heel duidelijk. Als ze dat kunnen doen. Het grootste probleem bij ze hebben hem kunnen huren, maar als je zo iemand definitief aankoopt en die komt uit Turkije, die contracten zijn pittig. Ja. Dus zeker voor een club als STVV. Dat zal het grootste obstakel zijn. Ik denk dat ze er met Samsung Sport wel zouden kunnen uitgeraken. Contract is natuurlijk altijd iets anders. En als zo'n jongen, als er dan andere clubs mee in de dans springen, dan maakt zo'n jongen zijn rekening ook op het einde van de rit. Dus dan zal hij zeer graag naar STVV komen. Als je ergens anders 2 keer of het dubbel kunt verdienen, dan wordt het lastig. Oké. Lommel dan, ook zij hebben aan de inkomende zijde al wat nieuwe spelers kunnen aantrekken met dank aan de City Football Group. Om maar een naam te noemen, Sverre Nipan. Ja, om hem maar een naam te noemen. Misschien wel de naam, inderdaad. 15 miljoen wordt die ingeschat. Dus als je zijn adelbrieven ziet... Dat is een halve Caretsas. Ja. Maar als je zijn adelbrieven ziet... Ja. Ik heb net een filmpje ook bekeken, zo, om eens te zien van wat voor speler is dat. En ik kan nu al niet wachten om te gaan kijken eigenlijk. Nu natuurlijk, die YouTube-video's, ik weet het, daar staan de beste momenten op, maar het waren niet de fantastische goals of zo, of dat soort opvallende dingen. Het was gewoon de manier waarop dat hij beweegt en de manier waarop dat hij dribbelt, vind ik het echt een heel mooie voetballer. Want bijvoorbeeld, ik vind Messi ook een fantastische voetballer, ik kijk daar graag naar. Maar dat getrippel zo, ik weet niet, ik heb dan liever zo die vloeiende bewegingen, zoals Zidane vroeger in zijn tijd. En dat heeft hij ook zo. Hij voetbalt met zijn bovenlichaam en hij laat dat bewegen en de bal die doet zijn werk wel. Dus wat dat betreft, kijk ik al uit om hem aan het werk te zien. Is dat het voordeel ook van de promotie geweest, dat ze nu een plaatje zijn gestegen in die rangorde van die City Football Group? Anders was hij niet gekomen, zo simpel is het. Had Lommel in 1B gespeeld, dan hadden we Nupan niet gezien. Ze zijn ook ervaring gaan halen in de eredivisie met Sean Adewoye. Is hij de ervaring die ze nodig hadden? In ieder geval een fantastische gast. Ik heb er nog een verhaal, herinner ik me, van toen hij bij Genk zijn eerste contract tekende als jeugdspeler. Heeft iemand van de jeugdmeisjes gezegd van, dat hebben we nog nooit meegemaakt. Dus dat hij even vroeg van mag ik heel even het woord zelf nemen. Dat hij zijn ouders bedankte en dat hij vooral zijn zus ook bedankte. Omdat er heel veel aandacht naar hem had moeten gaan. En vervoeren naar het voetbal en zo. En dat hij alleen op die manier zijn grote droom had kunnen verwezenlijken. Dus iemand echt wel met inhoud. De juiste instelling. Ja, echt fantastische instelling. Goeie voetballer ook. En ervaring intussen. Hè? Ja, die heeft 5 jaar die Nederland. Die speelde dus dan RKC en Fortuna, die speelden altijd. Hè? Dus, dan kan je wel iets. Ja. Dus ik denk zeker wel iets dat ze nodig hadden. En die gaat ook in die groep passen. En weet je, als je verwacht wordt dat je moet bikkelen, zoals Lommel, is het toch wel heel belangrijk. Dat was hun kracht vorig jaar ook. Ze hebben daar wel... En Jeffrey van As heeft dat bij ons komen uitleggen in wat onze laatste of voorlaatste aflevering was vorig jaar. Laatste. Ja, de laatste. Dus en die is toen ook komen uitleggen van ik ging echt op zoek naar spelers die er een goede kleedkamer van konden maken. En dat hebben ze gedaan. En daar gaat hij perfect in passen en hij gaat dat nog versterken. Ja, heel benieuwd wat dat gaat geven. Als we dan gaan kijken naar de voorbereiding van onze 3 Limburgse 1A-clubs en beginnen bij STVV, wat maken we van de voorbereiding van STVV? Hoe belangrijk is die voorbereiding? Uw voorbereiding is altijd zo goed geweest als het resultaat van uw eerste match. Dus als die eerste match gewonnen, dan zeggen ze, we hebben een goede voorbereiding gehad. Dus op zich, resultaten. Ik hoorde van onze STVV-watcher Gunther Schoofs. Die zei me nog dat Wereldmeijer hem gezegd had van...
ik zou eigenlijk nog wel eens willen verliezen. Gewoon omdat ze hadden in het begin hebben ze gewoon elke wedstrijd gewonnen in de voorbereiding. En ja, dan krijg je zoiets van, er sluit misschien toch wel een beetje gemakzucht in. En we gaan onszelf hoger inschatten dan we eigenlijk zijn. Dus hij is op zijn wenken bediend. Met een stevige 3-0 van AEK Athene. Blijkbaar waren de cijfers wel overdreven, heb ik gehoord. Maar toch, dat kan geen kwaad. Dus als je dus bij 3-0 verliest, dat is niet erg. Iedereen staat weer op scherp. Daarvoor hebben ze Luzern geklopt. 1-2 bijvoorbeeld. Dat zijn toch wel... Ik denk in een voorbereiding dat het vooral belangrijk is dat je tegen tegenstanders speelt die sterk genoeg zijn. Mm-hmm. En dat is niet altijd het geval geweest in het verleden bij vele clubs. En dan heb je ook geen enkel zicht op wat je waard bent als de competitie begint. Dus ik denk dat vooral belangrijk is. En op dat moment is alles wat geweest is voorbij en telt alleen de competitie. Staf, jij zit op de volledig dezelfde lijn als Hein van Hazenbroek. Nou, ik zat gisteren met Peter Ballet en die zei van Hein, die zijn nog zeer goed bevriend natuurlijk. Die belde hem op en die zei van je gaat het goed doen, want je hebt een goede voorbereiding gehad. En Ballet viel volledig uit de lucht. En die zei van nee, je hebt tegen fatsoenlijke ploegen geschot. Jij weet waar je staat. Er zijn er veel anderen die met tegen Merelbeke, zei hij, want daar moest A-agent dan altijd tegen spelen vroeger. Met tegen Merelbeke spelen weet je niet waar je staat. Ja. Dus nee, het is gewoon zo. En alleen is het ook belangrijk in een voorbereiding wie er altijd heeft kunnen spelen. Dat en op welk moment ook, na zware trainingen of niet, dat speelt allemaal mee. Maar ook voor uw spelers, dat die genoeg, dat die individueel, uw belangrijke spelers, waar je het van moet hebben, dat die genoeg minuten hebben kunnen maken. Dat heb ik in indruk is bij Centraal wel het geval geweest. Alleen met Taniguchi is heel laat gekomen. Ook de twee nieuwkomers zijn nog niet... Eentje was wel op tijd, de andere was wel wat later. Waardoor die nog niet zullen klaar zijn van... want Taniguchi, het is niet zeker dat die gaat starten tegen Lommel, omdat hij nog maar 1 volle trainingsweek gaat. Ik denk het niet. Nee. Ik zou het raar vinden als hij zou starten. Zeker niet op die leeftijd ook intussen. Ja. En je wilt toch wel wat een klein beetje... Dus daarvoor is een voorbereiding ook belangrijk. Ja, en zeker omdat hij ook niet slecht was, die voorbereiding. Als je nu echt in de verdediging er 7 binnen had gekregen om de zoveel matchen in de voorbereiding, dan, of zelfs 3 of 4 maar, dan zou je dat misschien wel overwegen. Maar ik denk op dit moment dat niet nodig is. Nee. Ja, Genk heeft er wel 2 keer 4 binnengekregen in de oefenwedstrijden. Hoe kijken ze daarop terug? Ja, dus zijn Van Haasbroek positiever dan anderen. Nee, ik bedoel, Jesdorp was het zou ook straf zijn als Hein van Haasbroek hetzelfde zou denken als anderen. Nee, maar Jesdorp was daar, die bleef dat wel op zich wel vrij rustig blijven. Die zei dat ook van, we spelen... Nee, ik moet zeggen, ik heb die 2 wedstrijden gezien. AZ, dan mist Genk eerste strafschop. En kregen ze voor de rest heel weinig kansen tot geen. Maar was nog niet zo extreem. Bij Leverkusen werden ze echt van het veld geveegd. De eerste 20 minuten kwamen ze gewoon niet aan voetballen toe. Dus dan zag je van, wow, wat is dit? En dat verschil is groot tussen een ploeg die Champions League regelmatig speelt en Duitsland echt wel top is. 2 jaar geleden nog kampioen. En Genk, dat verschil is groot, maar dat mag niet zo groot zijn. Dus daar was men toch ook wel tegelijkertijd een beetje geschrokken. Ook tegen Twente trouwens. Dus je wint met 2 tegen Twente, maar wie die wedstrijd gezien heeft, Twente was gewoon dominant. Genk was heel opportunistisch en heel efficiënt. Maar daar stopte dan, en de organisatie, het blok stond, maar daar stopt dan ook wel het goede nieuws. Dus is Genk klaar? Nee. Ik bedoel, misschien wel goed dat ze uitspelen daarom. Zulte Waregem. Ja. In ieder geval, ze moeten punten pakken. Want zoals al gezegd, we hebben het deze keer, we hebben het nog niet gezegd, maar er zijn geen play-offs. Dus... We gaan... dat is heel belangrijk inderdaad. Ik bedoel, de punten zijn niet meer half. Ze tellen niet meer voor de helft. Ze tellen echt voluit van in het begin. Dat is... Wat wij nu allemaal vertellen over de Limburgse clubs, elke club heeft op een of andere manier dezelfde problemen. Hè. Mm-hmm. Dus het komt erop aan in die eerste matchen om gewoon heel efficiënt te zijn inderdaad. En je kansen te pakken. En of dat nu met goed voetbal is of niet. Wat moet komen, dat komt wel. Het is vooral belangrijk om punten te pakken in die eerste 2-3 matchen. De rest mag dan achteraf nog komen. Want de punten die je dan pakt, zeker nu zonder play-offs, die kunnen echt wel doorslaggevend zijn op het einde van het seizoen nog. Het grote probleem, ze zijn niet klaar als ploeg, Genk. Maar ik heb dan ook de indruk dat ze individueel nog niet echt helemaal klaar zijn.
als ik Dorsummu en Kayembe, die werden vervangen met krampen. Smets komt terug uit blessure, stressfractuur. Dan heb je meestal de eerste match nog wel een beetje reactie en zo. Dus komt match ook wel net te vroeg voor, denk ik, de eerste match. El Ouadi met 5 trainingen of zoiets, 4-5 trainingen in de benen. Zou kunnen, want het is wel... Je zou het nu wel zetten. Ja, ik bedoel, hij is wel fysiek. Ja, ik bedoel, het is wel een die van zichzelf al vrij sterk is. Maar om maar te zeggen, ze zijn ook... Ja, ik vond ze niet heel fysiek sterk ogen, moet ik zeggen. Ze hebben ook natuurlijk heel veel achter de bal moeten lopen. Dat scheelt hem ook wel een pak. Maar, in het seizoen geëindigd met een opdoffer. Dan Nicky Haaien die vertrekt, Torup die nu erbij komt, redelijk laat. Dus ja, dat zijn allemaal elementen die niet bijdragen tot heel veel zelfvertrouwen. Benieuwd wat dat gaat geven voor KRC Genk. Lommel dan? Staan die met stress aan de aftrap zaterdag? Of hebben die zoiets van eindelijk? Ik denk vooral dat tweede toch. Nu, ze moeten wel opletten, want Lee Johnson zegt vandaag ook bij ons van wij hebben onze eigen manier van spelen, die is attractief, is zelf voetbal brengen. En ik vind dat knap en ze moeten dat ook zeker doen. Alleen moeten ze toch kijken ook dat ze zichzelf niet voorbij hollen in die competitiestart. Ik denk dat Lee Johnson daar ook wel slim genoeg voor is om dat te beseffen. Want hij zei zelf ook van ik ben ooit in een 4-4-2 op Manchester City gaan spelen en ik kreeg daarvoor complimenten van Guardiola. De uitslag stond er niet bij, hè? Nee, die stond er niet bij. Er zal wel een reden voor zijn, denk ik. Die complimenten van Guardiola die zijn heel mooi, maar je moet toch vooral zien dat hij aan het einde van het volgende seizoen nog in eerste klasse speelt. Dus wat dat betreft denk ik dat zij... Het voordeel dat zij wel gaan hebben is dat ze onbevangen aan de competitie kunnen starten. Ze hebben toch ook wel over de voorbereiding toch een paar raken tikken gehad. 5-1, Orangel, 0-4 tegen ADO. Ja. Ze hebben wel de Eagles geklopt, 2-1. Dus, en nu een laatste wedstrijd tegen Al-Shamal hebben ze dan ook wel gewonnen. Dus er zal wel wat... dat vertrouwen gaat niet weg zijn. En zoals we net zeiden, na die promotie, daar blijft wel van hangen. Maar je krijgt dan toch ook wel tijdens die voorbereiding enkele... stevige tikken, wat wake-up calls. Dan beseft iedereen ook van, er moet iets bij. Hè? Het moet een beetje extra. Dus, maar als je dan begint met een derby, dan zal dat er wat zijn. Ik vind het persoonlijk jammer dat het met een derby start. Maar goed, langs de ene kant is dat leuk, maar de eerste match is sowieso speciaal. En dan hadden we die derby beter gehouden voor later. Maar goed, daar kunnen we niks meer aan veranderen, denk ik. Of wel, nee, inderdaad. Zijn we misschien bellen met iemand in het Witte Huis? Ja, wie weet. Wat mogen we van Lommel verwachten? Ik zou zeggen in de eerste plaats behoud, dat hun eerste doel is en daarna... Zeker, al de rest is bonus. En zoals Lee Johnson zegt, toch wel je stijl een beetje trouw blijven. Nu, dat zullen ze ook moeten doen, want dat zit hier op, denk ik. Ze hebben er spelers voor. Hè? Als je hiermee ineens helemaal anders gaat spelen, dat gaat helemaal niet lukken. Dus. We moeten ook niet flauw doen. Voor de Citygroep is dat ook belangrijk. Hoe ontwikkelen spelers zich? En die zullen dan toch... je moet als je Nipan haalt, dan moet je niet met 10 man meer gat in de baklijn gaan hangen. Hè? Want dan komt hij ook niet aan voetballen toe. Hè? Dus ze zullen dan hun filosofie wel voor een stuk trouw blijven. Maar zoals je zegt, als zij het behoud kunnen verzekeren, dan... Want je moet niet vergeten, het is van 2003 was het, hè, geleden. Ja. Dus het is 23 jaar geleden. Het is wel fantastisch. Echt iets om naar uit te kijken. Ik ga er zelfs zo snel mogelijk naartoe gaan, ook naar de Gestelse Dijk. Ik vind het echt wel fijn om nog eens die tijden van... we gaan ze ook nog eens ophalen de volgende dagen in de kranten. Van hoe het was het toen en wat mag het nu worden. Maar inderdaad, het behoud, als dat gehaald wordt, dan is het seizoen sowieso geslaagd. Er is alleen een verschil de manier waarop dat je dat behaalt. Als je het kan behalen doordat je al redelijk snel je aantal punten hebt en dat je dan ook mooi voetbal kan laten zien. En als je dan net boven de streep eindigt, is dat goed. Als je heel het seizoen tot die laatste speeldag zou moeten vechten en bikkelen en strijden en het dan haalt, dan is dat toch nog iets anders. Het seizoen nog altijd geslaagd hoor, maar... Bovendien, bij de achterban zit nog altijd, en dan kunnen we overgaan naar STVV ook, daar gaat het ook zijn. Als je van een goed seizoen komt, dan ligt sowieso de lat ook altijd iets hoger. Hè? Dus het verschil met Lommel is natuurlijk dat ze naar eerste gaan. Voilà. Dat is wel het voordeel. Ja. Bij STVV gaat zoiets van, als het dan iets minder is, van
Vorig jaar ging het wel, dus iedereen legt dan de lat voor zichzelf hoger. Het voordeel daar is bij STVV, is dat het Europees voetbal erbij krijgt. En hopelijk dat ze daar dan ook een mannetje kunnen staan. Want dat is dan ook weer belangrijk. Maar anders heb je elke keer, ook al is het in de competitie is wat minder, dan is er toch weer dat toeleven naar die match in Europa, wat ze sowieso een hele poos gaan hebben, doordat ze een groepsfase zullen behalen. Ja, ze moeten er echt van genieten. Hè. Ik zag al supporters met... ik was even naar TES STVV gaan kijken en dan zie je al supporters van we gaan naar Europa en we're going to Europe. En ik bedoel, die moet daar toch onwaarschijnlijk van genieten ook van dat moment. Je moet dat moment pakken als STVV-supporter. Dus, zeker, en zelfs ook als de resultaten wat tegenvallen. Hè? Want ik zeg, als die tegenvallen is het minder, maar dan moet je nog volop genieten van dat Europese avontuur en laten zien dat je echt een supporter bent. Ja, ik wil geen sfeerspons zijn, maar ik ga het toch doen, vrees ik. Gaat het Europees voetbal een punten kosten in de competitie? Oh, dat zal best kunnen. En dat denk ik ook, want ik denk niet dat hun kern gaat niet zo breed zijn. Dat ze heel veel kunnen roteren. Als ze gaan een beetje kunnen roteren, maar niet te gaan spelers heel veel matchen moeten spelen. Dus, maar je weet ook van spelers, die doen dat graag. Ja. En het is pas als ze echt over hun limiet gaan fysiek, of moeten gaan, dat eventueel zijn parten zal spelen. Blessures, ja. En blessures eventueel ook, inderdaad, dat wel. Maar ja, hun trainingsritme wordt ook sowieso aangepast. Dus een speler die speelt liever matchen, zeker Europees, dan dat hij hard traint. Dus wat dat betreft, ja. Het enige misschien is dat ze het niet gewoon zijn. Dat is ook bepaalde spelersgroepen, om Bayern en andere topclubs te noemen, niet te vergelijken met STVV. Maar ja, die zijn het gewoon al die spelers. Hè, die, als je die ineens zou moeten laten trainen een hele week en geen matchen spelen, ja, dan zou het... gek. Ja, dus ze gaan het niet gewoon zijn. Misschien is dat ook een nadeel, maar ik denk eerder dat het een voordeel zal zijn nog dan een nadeel. Het moet niet in alleen... een totaalplaatje, Ja, want ze moeten de titel niet pakken, hè, STVV. Ze moeten gewoon een goed seizoen draaien en dan Europese man. Voor mij heeft als STVV linkerkolom eindigt, is dat voor mij een goed seizoen. Dat hadden we voor de start van vorig seizoen zelfs ook gezegd. Hadden we gezegd van linkerkolom, was goed geweest. Ja, en dan word je derde. Ja. Ja, ik bedoel, dat is uitzonderlijk. Maar zoals we zeiden, van wat telt wat geldt voor supporters, hè, dat je daarvan moet genieten. Dat moet voor spelers ook zo zijn. Hè. Dat moet je gewoon stimuleren om tot het uiterste te gaan. En dat is misschien nog wel het grootste gevaar, dat je dan een beetje decompressie in de competitie krijgt. Dat je zo toeleeft op Europese matchen. En dat je die focus daar zo op legt, dat die iets minder is in een competitiematje, omdat je het niet gewoon bent om de 3 dagen gefocust te zijn. Ja, benieuwd wat dat gaat geven. Ik ben ook heel benieuwd wat zou de verwachting zijn van de Genk-supporters van dit seizoen. Ja, een Europees ticket is een must. Hè. Daar moet je niet flauw over doen. Ze gaan het fel missen. Er gaat wat hoongelach zijn van de buren van Centraal. Ja, zij in Europa en Genk niet. Ik herinner me in het verleden dat er van Genk wel eens een kaartje, supporters een kaartje stuurde van ergens, een postkaartje van groeten uit Europa. Dat gaat teruggestuurd worden nu. Hè? Ik bedoel, dat is... Maar dat is het leuke van de rivaliteit. Hè. Dat zijn dingen die moeten kunnen. Maar voor hen is dit komt hard aan. Hè. Geen Europa. En dus ja, de Europees ticket is... Daar moeten we niet flauw over doen. Ze moeten erbij zijn. En daarvoor moet je top 4 eindigen. Hè. Ja. Of de beker pakken. Beker is ook al lang geleden. Hè, dat ze daar eens echt goed hebben meegedraaid. Zeker als je geen Europees voetbal hebt. Voilà. Als je dan een seizoen met een goede beker, met een goed bekerparcours, dan is dat ook voor de supporters weer iets om naar uit te kijken. Dat is hetgeen wat je zegt. Als je Europees speelt, is zo die beker de derde competitie. Dan is dat zo'n beetje bijzaak. Spelen niet Europees, dan wordt dat soms misschien zelfs 1 als op het moment dat je beseft van in de competitie kampioen gaan we niet worden. Korter weg naar Europa. Ja, bedoel, en een prijs pakken ook. Prijs, een prijs pakken, een finale waar je naar kan toeleven. Dus die beker gaat wel belangrijk zijn, maar competitie ook. En ze moeten bovenaan meedraaien. Hè. Nu op zich ook, als je die kern beziet. Het is alleen het evenwicht in de ploeg. Hè. Want ja, wat was hun grote probleem vorig jaar? Zij stonden op het vlak van de expected goals, stonden zij op 3 of 4 in de competitie. Misten gewoon heel veel kansen en waren niet efficiënt genoeg. Daar haal je dan direct, daar geef je dan toch wel wat geld uit aan Durosinmi en Ehrenberg. Gaat nog een winger bij komen, want je mist wel natuurlijk de creativiteit van Karetsas. Dat moeten we niet vergeten. Hopelijk kan Elouadi blijven.
Want dat was natuurlijk ook wel iemand die voor veel goals zorgde en voor veel gevaar. Maar als je dat hebt, dan gaat er sowieso wel wat punten bij komen. En dan moet je gewoon zien dat je veel minder goals pakt dan vorig jaar. Maar dat heeft niet puur met de verdediging te maken. Dat heeft echt te maken met vorig jaar omschakeling defensief die dramatisch was. Heel veel makkelijke goals weggegeven. Dat is iets wat een van de kwaliteiten is van Torp wel. Het is iemand die redelijk realistisch, pragmatisch, maar die ook wel echt wel staat voor een goede organisatie, ook op stilstaande fases, die er heel veel aandacht aan besteedt. Dus, het voordeel van Torp is ook inderdaad dat een trainer is die toch wel zijn strepen verdiend heeft op verschillende plaatsen bij belangrijke clubs. Dus dat betreft heeft hij ook verschillende situaties meegemaakt die hij zal herkennen en dat hij weet wat hij zal moeten doen. Dus. Dat zal de reden zijn dat hij de voorkeur gekregen heeft op Jan van Rumst, want dat was een scenario dat wel degelijk op tafel lag helemaal in het begin. Om van Rumst te laten doorschuiven tot de 1 hebben ze dan. Ja, er zijn dan toch wel discussies over geweest. Uiteindelijk gezegd van nee, we gaan het niet doen, we gaan voor de ervaren coach. Waarop Van Rumst dan ook vertrokken is met Haaien mee naar Burnley. Maar het is dat, inderdaad. Waar hij, en dat gaat dan over organisatie van de kalmte bewaren op de juiste momenten. Zoals nu al, bijvoorbeeld. Want iedereen in een kleedkamer, dat komt binnen, 2 keer 4-0 en dan tegen Twente ook nog eens achter de bal gelopen. Daar zijn het toch wel. En dan is het wel iemand die voor een bepaalde rust kan zorgen en een bepaalde organisatie op het veld kan zetten, die spelers ook een beetje houvast geeft. En het is flauw, maar laten we hopen dat hij blijft. Ja, misschien wel na dit weekend al zeggen, ik ben ermee weg. Ja, want, ik weet niet wie. Midtjylland heeft gebeld, hè? Wat verwachten we van dit weekend? Te beginnen met misschien de Limburgse derby, STVV Lommel. In principe zou STVV moeten winnen als thuisploeg, ervaren in de eerste klasse, eerste competitiematch. Dus STVV heeft meer kans volgens mij dan Lommel dat opkomt. Maar zoals ik daar straks al zei, Lommel met het enthousiasme van opnieuw in eerste klasse te komen. Daarom zal STVV niet graag tegen hen spelen. Nee, niemand wil dat. Hè? Nee, ik heb al veel coaches gehoord. Hè. Dan die eerste match, liever niet tegen een ploeg die opkomt. Omdat daar toch zo een beetje van die sfeer blijft hangen. Dus laten we hopen vooral dat het... 3-3. Nee, zoiets. Ja, zeker nu Union gisteren was zo'n matchje, dat willen we wel zien. Hè. En als we dan gaan kijken naar Waregem, waar Genk aan het seizoen begint, wat kunnen we daarvan verwachten? Speciaal voor Ermberg, die direct terug naar huis keert. We gaan hem er ook eens over aan de tand voelen trouwens, een van de dagen. Ik denk, je moet winnen hè, op Waregem. Waregem heeft ook niet, Waregem heeft niet de transferperiode ook niet. Daar zijn niet de middelen om, want zij hebben dan Ermberg moeten laten gaan. En ze hebben ook Pari ook moeten laten gaan. Niet dat zij daar dan in een keer, dat is ook gewoon even cashen en met alles een beetje in evenwicht komen, een beetje stabiliteit. Ja, ze hebben daar ook een verleden. Zij weten hoe zwaar het kan zijn om te degraderen en om alles financieel rond te krijgen. Dus ze hebben een beetje gecashed dan. Maar ze hebben nog wel, ook wel een stevige basis van vorig seizoen. Waren toen, en daar hopen ze een Lommel, ook goed gestart vorig jaar Waregem. En dan nooit in de problemen gekomen. Dus op het einde was het ook allemaal iets minder. Maar een nieuwe start. Het is echt heel moeilijk te zeggen. Te voorspellen. Alleen voor Genk, want dat wil je horen. Hè? Eigenlijk wel. Ik geef Christophe zijn pronostiek 68% kans. Voilà. Dus cijfers zijn genoeg nu. Ja, prima. Ik ga jullie nog 1 voorspelling vragen. En dat is die voor de speler van het seizoen, waar we dit seizoen van veel gaan zien, horen. Ja, ik kies dan voor Nipan. Omdat ik zijn beelden die ik net bekeken heb, die zitten nog vers in mijn geheugen. En zoals ik al zei, daar wil ik wel meer van zien. Dus kies ik voor hem. Je overvalt er mij een beetje mee. Wat ik ga voor Ryan Merlin. Oké, dat staat genoteerd. We komen daarop terug. Zo iemand in SWV is dat zo iemand meestal die in zijn tweede seizoen die er dan helemaal doorkomen. Dus hij heeft laten zien dat hij wel scorend vermogen heeft. Oké, heel benieuwd. En dan gaan we ook nog even naar de Rode Duivels. Want de Rode Duivels die hebben na een toch wel geslaagd WK, mogen we zeggen, denk ik, Christophe, een nieuwe bondscoach, Mark van Bommel.
Hij gaat er vrijdag naartoe. Ja, het WK was geslaagd in die zin dat de doelstelling die is behaald geweest, hè, kwartfinale. Alleen de manier waarop dat gebeurde heeft toch voor twijfels gezorgd. Die waren er trouwens al voor de start van het WK, want iemand bij de bond die had al gezegd van als er de centen waren geweest, dan was Rudi Garcia niet mee geweest naar het WK. Maar goed, dat zijn van die uitspraken. Of dat allemaal klopt, dat weet je niet. Maar dus die twijfel die was er al. En ja, ik hoef alles niet te herhalen wat er op het WK is gebeurd. Maar het was al snel duidelijk eigenlijk na het WK dat het contract van Rudi Garcia dat het niet verlengd zou worden. Ik denk dat meteen al na de match dat ik verschillende berichtjes kreeg over Mark van Bommel. Ook Marnik heeft mij gestuurd dat er berichten naar hem waren gestuurd dat Mark van Bommel het zou worden. De contacten waren niet van tijdens het WK pas. Dat is heel duidelijk. Ja. Dus is dat een goede keuze? Je moet altijd afwachten, maar ja, ik geef hem op dit moment zeker het voordeel van de twijfel. Is toch iemand die bij de grootste clubs heeft gespeeld, in kleedkamers gezeten heeft van clubs zoals Bayern München en Milan. Dus wat dat betreft ook weet hij wel hoe het eraan toe gaat. En ja, bij Antwerpen heeft hij toch ook bewezen dat hij iets kan neerzetten, dat hij resultaat kan spelen. Dat was niet altijd met het meest fantastische voetbal dat gebeurde. Maar ik denk dat dat bij de Rode Duivels daarom ook niet zo hoeft te zijn. Natuurlijk, als je tegen mindere tegenstanders speelt, dan moet je het spel wel maken. Maar de Rode Duivels, hun meest memorabele matchen, die hebben ze gespeeld gewoon dat ze op de counter heel goed waren. Dus... Bovendien, Christophe, wij moeten ook, dat vind ik ook wel eens dringend beseffen, dat wij ook maar een land zijn van, 11 miljoen inwoners. Ja, Ik bedoel, wij zijn zo verwend, omdat wij nummer 1 geweest zijn op de wereldranking, dat wij nu plots precies gaan denken we hebben nog een generatie tieners die alleen dat meegemaakt heeft. Zoals in Italië heb je nog een generatie tieners die nooit een WK hebben meegemaakt van een land. Ja, bij ons is dat andersom. Die zijn vergeten dat. Ik herinner me nog heel goed dat ik de Rode Duivels volgde en dat ze eigenlijk 3 van de 4 keer verloren of gelijk speelden in Azerbeidzjan of Armenië of zo. En, dat bij de start van de WK-kwalificaties dat er een cartoon kwam met de titel van Mathematisch kan het nog. Voordat er 1 match gespeeld werd. Nee, maar daar komen we van. Ja, want elke keer kreeg ik van mijn vrouw een sms dan als ik ergens ver weg zat van het moment dat het dan toch misliep. Prutsers kreeg. Ja, dat was zo... Toch met een S erachter. Het was je hebt het te goed gelezen. Het was niet om mij, het was niet daarbij toe. Maar dat werd zo'n gimmick. Ja. En inderdaad, dat is anders geworden. Dus ik heb dat ook tijdens het WK geschreven. Als je bij de 8 beste landen van het WK hoort, dat wil iets zeggen. Hè. Dat is niet niks. Maar we mogen ook wel iets verwachten. Als je ziet welke spelers dat we hebben, waar dat die spelen. Dus maar dat heeft ook wel iedereen, en dat vergeten we ook vaak. Dus als je tegenstrever ziet, maar die speelt ook in de Premier League en die speelt ook daar. Dus het verschil is soms, en misschien is dat nu ook weer iets anders dan een jaar of 4 geleden. Je kan er zitten bij een grote club of je kan er spelen. En dat is het verschil dan dikwijls, inderdaad. Maar ik vind toch dat we genoeg kwaliteit hebben om de nodige ambitie te hebben. En... Zeker, maar dan wel met een bepaald realisme. En daar denk ik wel dat Van Bommel een goede keuze voor is. En wat je ook terecht aanhaalde, is dat hij als speler... vooral dan, die heeft echt in de grootste kleedkamers gezeten. En ik denk dat dat voor een bondscoach ook wel belangrijk is. Dat je aanvoelt van, dit zijn topvoetballers. Ja. En dan is het niet zoals een provinciaal dat je iedereen tegelijk moet. Als iedereen op de gelijke basis moet behandelen. Zoals Tedesco heeft geprobeerd. Ja, maar dat gaat niet. Nee. En je moet daar natuurlijk in opletten... hoe ver dat je daarin gaat en wanneer dat je het doet, met wie, op welke manier, dat zal allemaal meespelen. Maar Van Bommel, want je zegt van de grootste clubs inderdaad, zoals ik ook al aanhaalde, maar die heeft ook in 2010 de WK-finale gespeeld. Dus wat dat betreft zou je toch moeten weten hoe het in elkaar zit. En zoals jij zegt, van dat vingerspitsengevoel, dat heb je toch veel makkelijker als je zoveel hebt meegemaakt als speler. Ja. Iets minder als coach. Maar toen als coach ook PSV, Wolfsburg zijn ook niet de kleinste club. Het is niet alleen dat hij alleen Antwerpen heeft kampioen gemaakt. Dus, maar ik vind het persoonlijk een goede keuze. Ja, het is iemand die met zijn voeten goed stevig op de grond staat, die ons land kent, die
de gewoontes hier een beetje kent, die de spelers goed kent. Hè, want zijn zoon speelt bij Schoonbeek-Bilzen. Ja, Thomas van Bommel. Ja, een van zijn eerste opdrachten die ook te maken met Bilzen, namelijk met Thibaut Courtois. Hoe gaat dat gesprek verlopen, denk je? Wat mogen we daarvan verwachten? Moeilijk in te schatten, maar ja, ik denk wel dat dat goed komt. Nu, de communicatie daaromtrent is ook zo een beetje vreemd, vind ik, of op een verkeerde manier verlopen. Omdat Thibaut Courtois zelf gezegd had van een jaartje rust, daar kwam het op neer. Maar het is niet zo dat hij een jaar rust neemt. Hij zegt dat zijn lichaam het ritme van de vele matchen niet aan kan, wat ook is gebleken tijdens de 2K zelfs, waar hij geblesseerd vervangen is in de match tegen Spanje. Een jaartje, niet alles was beter geweest. Ja, voilà. Het is nu de Nations League waarvan hij zegt van die zou ik liever skippen, omdat op dat moment ook de competitie opnieuw start, de drukke maanden worden Europees en zo. Maar dus als de kwalificatiecampagne opnieuw van start gaat, dan is hij opnieuw beschikbaar. Dus het is niet zo dat hij een jaar in de zetel gaat liggen wat de nationale ploeg betreft. Hij gaat gewoon de kwalificatiecampagne spelen. En als er moet gevlogen worden naar een of ander land dat eindigt op stand, dan zal hij mee moeten. Maar ik denk wel, naar mijn gevoel gaat dat goed komen. Ook omdat Van Bommel inderdaad weet hoe dat zoiets in elkaar zit. Ook omdat Courtois toch nog altijd op het WK opnieuw getoond heeft dat hij van grote waarde is. En dan zou ik het heel gek vinden. En ik denk ook dat Van Bommel, denk ik, kan niet in zijn hoofd kruipen, maar dat hij zoiets heeft van, als ik nu Courtois afserveer, dan maak ik mezelf al een beetje moeilijk. Ja. Want ook al zullen er fans zijn die zeggen van, Courtois die mag doen wat hij wil en dit en dat en zus en zo. Ik denk dat Van Bommel dan zoiets heeft van, maak ik mezelf al moeilijk, want als er bij Plus hij is zo een grote pragmaticus dat hij de kansen gaat inschatten van ik kan Courtois een belangrijke match inzetten of ik kan hem niet inzetten. Mm-hmm. Ja, hij is nu nog beter, hij is beter dan de rest, Courtois. Mm-hmm. Die gaat proberen met zijn beste spelers te spelen in de matchen dat het moet. Hè. Ja. En dus, dan moet hij er zelf een uitleg voor hebben die aanvaard wordt door iedereen. Moet hij er een goede uitleg voor hebben. En dat is hetgene wat ik daarnet ook bedoelde met zo'n beetje vingerspitsengevoel en van hij kan het ook wel uitleggen. Ook binnenkort zelfs in het Frans, wie weet. Hè? Ja, wie weet. Benieuwd wat dat gaat geven. Heren, bedankt voor jullie analyses. En vanaf nu zijn we weer iedere speeldag opnieuw op maandag in de HBVL-app of op je favoriete podcastplatform. En in de volgende aflevering blikken we ook vooruit op de start van de Challenger Pro League. Tot dan.